Welkom bij je tarot reading, je voorspelling voor oktober. Ik dacht even, hoe klopt dat oktober? Ja, maar oktober alweer. Wauw. Ik pakte het kaartendek, ik begon al te schudden zoals je kon horen. En ik zag zwaar 9 onderop het dek liggen toen ik hem dus oppakte om te gaan schudden. Zwaarde 9 gaat over zorgen maken bijvoorbeeld. Wat ik erbij voel voor jou is dat je moe gaat zijn in oktober. Nu zijn we allemaal wel eens moe, oké? Dus het hoeft niet eens groot te zijn dat je, weet ik veel wat, Fiverr krijgt of zo. Dat bedoel ik helemaal niet. Maar tussen gewoon 's avonds om 10 uur moe zijn, klaar om... Dat je je klaar gaat maken om naar bed te gaan. Tot en met Fiverr aan toe. Ga je moe zijn. Je gaat moe zijn in oktober. Je gaat moe zijn. En je denkt dan, ik kan niet meer. Ik kan niet meer. Misschien ben je moe van een relatie. Misschien ben je moe van je werk. Dat je op je werk bent en ook al ben je fysiek niet moe. Maar dat je toch denkt, oh, ik word hier zo moe van. Ik ben dit zo beu. Ik word zo... uitgezogen hier in deze relatie, in deze situatie, bij deze groep mensen, bij deze persoon. Je bent moe. Echt moe. Ik voel me echt moe terwijl ik dit nu zeg. Je bent heel erg moe. Toch ga je door. Je gaat toch door. En dat is iets positiefs. Want met dat jij doorgaat... Ah! Dat is precies wat ik dus wou zeggen. Blijf je zoekende. Nou, dat is precies staven 2. Het is een keuze wat je kan maken. Blijf ik in dit lagere, in die lagere staaf? Of ga ik naar die hogere staaf? Je hebt de wereld te pakken. Je gaat die situatie beter bekijken. Omdat je je zo grondig moe voelt. En denk, wat is dit? Wat wil ik hier niet meer aan? Wat is het precies van deze situatie, deze relatie, dit aspect, deze persoon, wat ik niet meer wil? Of wat is het bij mij wat ik er niet meer van wil? Ik wil niet meer deze gedachte hebben. Ik wil niet meer dit gevoel hebben. Ik wil niet meer elke keer getriggerd worden in pijn. Aan een trauma gedacht worden als dit en dat gebeurt. Of als ik daar en daar ben. Het is ongelooflijk hoeveel... gevolgen een trauma heeft. Het is echt ongelooflijk. Dat kan ook vermoeidheid zijn. Het is natuurlijk niet voor niks dat ik dit zeg. Ik pak toch even weer een kaart. Ja, Ridder van Pentakels is iemand... Je hebt het gevoel dat je stilstaat met betrekking tot jou, tot de ontwikkeling van het loslaten van het trauma. En ik... Even kijken hoor, nog de kaart. Ja, de wereld erbij... Dat is helemaal niet waar. Oh liever, dat is helemaal niet waar. En geef jezelf ook alsjeblieft... Ik praat hier ook tegen mezelf, zeg. Wees niet hard naar jezelf toe. Wees niet hard naar jezelf toe. Mijn zon staat ook in leeuw. Vandaar. Praat liefdevol. Blijf liefdevol naar jezelf toe. Praat niet negatief over jezelf toe. Niet naar jezelf toe, maar ook niet naar een ander toe. Want het is niet zozeer dat er stilstand is, maar het lijkt op stilstand omdat je al zo ontzettend ver bent. En omdat er dus, zoals ik net zei, er zijn zoveel consequenties vast aan een trauma. En wat voor trauma dat ook is, hè? Of het iets fysieks is, een ongeluk, of dat je een ongeluk gezien hebt, of iets met seksualiteit te maken heeft, of iets met de overlijden te maken heeft. Ik heb een videoclip gemaakt, die is al door ruim 9000 kijkers bekeken. Die heet Boodschap. Boodschap van een overledene. Mocht je die nog niet hebben gezien, hij is met respect en liefde gemaakt. Ja. Je hebt het idee dat je stilstaat, maar je staat gewoon nog volop in de wereld, volop in het proces. Je wil, de wereld liet ik vallen, zie je, ik stoot er tegenaan.
Je wil het liefst af en toe de wereld misschien zelfs wel verlaten. Suïcidale gedachten. Maar het is voor een deel is jouw paniek, is jouw angst, is jouw weerzin om iets te gaan doen. En van weerzin word je moe, hè? Als je iets niet meer wil, weerstand hebben tegen iets. Fuck hell, dat is zo vermoeiend. Dat is zo vermoeiend. Het is zoveel vermoeiender om een trauma weg te duwen. Met alcohol, met drugs, met sporten, met kletsen, met vriendinnen, met shoppen. Met, noem maar op, wat voor verslaving dan ook. Dan er werkelijk naar te kijken en het te voelen. Weet je, als ik een raar voorbeeld, maar allicht ook niet raar voor jou. Als ik een kies heb laten trekken, en ik heb er nogal veel laten trekken. Dat kan je in de videoclip Tweelingziel, heet die. PTSS zit er ook in de titel. Ik zal hier achteraan posten. Ik schrijf het even op. PTSS plus, welke zei ik nou net nog meer? Oh, je boodschap. Ik zal hem hier achteraan posten. Dat als ik een kies had laten trekken, dan had ik daarna natuurlijk pijn, maar de pijn die kies daarvoor deed, dat is zenuwpijn. En de kies, als die weg is, als die getrokken is, dat is gewone pijn. Is ook pijn, heeft natuurlijk ook met zenuwen te maken. Maar het is niet die zenuwpijn. Je weet wat ik bedoel. En sorry voor het geluid. Sommigen van jullie vinden het verschrikkelijk. Ja, rotte herinneringen. Over trauma's gesproken. Maar daarna nam ik geen verdovende middelen. Ik nam geen pijnstillers. Ook al kreeg ik ze zelfs mee naar huis. Ik nam geen aspirine, geen paracetamol, helemaal niks van de ibuprofen of zo. Ik had nog nooit geslikt. Ik nam het niet, want ik wilde de pijn blijven voelen. Want als je de pijn durft te voelen, liever, dan gaat de pijn veel sneller weg. Plus, je weet dan tenminste hoe het werkelijk met je gaat. Hoeveel van jullie slikken nog steeds de pil, terwijl je je afvraagt of je misschien al in de overgang zit? Hoeveel jaar slik je die, sorry voor het woord, maar rotzooi? Al voor niets. De pil is zo ontzettend schadelijk. Als je een aspirine slikt, blijft die een week in je bloed. Pas na een week ben je het kwijt. En mensen noemen dat onschuldig, hè, een aspirine. Is het niet. Het beïnvloedt je hele systeem. Je nieren moeten bijvoorbeeld harder werken om die rommel eruit te werken. En dus ook je lever. En daarmee, je hormonen zitten eraan vast. Dus je bui heeft ermee te maken. Je humeur heeft ermee te maken. Je gevoel van stabiliteit heeft ermee te maken. Want je bent chemisch ben je beïnvloed. Dus als een aspirine dat al doet, wat denk je dat de pil dan doet? Denk er maar over na. Het is niet voor niks natuurlijk dat ik hier zeg. Ik heb zelf de pil 7 jaar geslikt van mijn 15e. Ik had buikpijn en destijds was het van, nou ja, dan ga je maar aan de pil, die tenminste regelmatig ongesteld. Zo slecht, zo fout. Maar goed, toen het daarna na 4 jaar, toen 22 was, ging het uit. Na 4 jaar relatie. En toen stopte ik met de pil en ik voelde me zo licht. Ik voelde me zoveel meer mezelf. Ik voelde me zoveel meer gegrond. Wat een verandering. Ik wist ook meteen, ik was toen nog helemaal niet super bewust. Maar ik wist meteen dat het te maken had met de pil. Ja, ga maar uitproberen, lieverd. Ga maar uitproberen. Ja, je hebt het idee dat je stilstaat, maar je staat helemaal niet stil. Jij maakt, en misschien moet je dat even voor jezelf opnieuw bewust doen. Dat je het nu gewoon zegt, ik kies voor nog meer ontwikkeling. Ik kies voor het beste. Hogere zelf, help me. Jezus, help me. God, ik bied u de keuze aan wat ik nu moet doen. God, ik bied u twijfel aan. God, ik bied u mijn onzekerheid aan. God, ik bied u angst aan. Hogere zelf, wat wilt u dat ik doe? Waar wilt u dat ik ga? Wat wilt u dat ik zeg, schrijf en tegen wie? Wat wilt u dat ik lees? Wat wilt u dat ik koop? Wat wilt u dat ik eet? Vraag hulp, vraag hulp. Dan heb je altijd hogere hulp. Dan maak je altijd de hogere beslissing.
Dit is een mooie reading, omdat om een heleboel redenen. Omdat dit op verschillende niveaus bij je binnen kan komen. Zowel praktisch kan je hier iets uithalen als emotioneel. Voor je lichaam, qua gezondheid, qua spiritualiteit, spirit, creativiteit zelfs. Ja, mooi. Je denkt dat je stilstaat, maar je staat niet stil. Dus wees niet zo streng naar jezelf. Wees niet zo streng naar jezelf. En een deel dus, als jij suïcidale neigingen hebt, als je zit te denken soms aan zelfmoord, of als je een diagnose hebt die zegt dat je, weet ik veel, depressief bent, bipolar, of zoiets ergs. Weet dan dat een deel daarvan is omdat je jezelf gek maakt in je hoofd dat het allemaal niet genoeg is. Dat je een mislukking bent, dat je niet genoeg doet, dat je het allemaal niet genoeg ziet. Maar ik denk dat die ridder van pentakels eerder, ja echt wel, eerder de geliefden eerder een waarschuwing is van hey, ga niet te snel. Doe het samen. En in dit geval de geliefde zie ik samen met het hogere zelf. Geef het uit handen. En daar waar je wel een echt goede relatie hebt. Maar goed, als je depressief bent, in hoeverre kan je dan nog claimen dat je een goede relatie hebt, hè? Als je niet lekker in je vel zit. Maar als je een echt goede relatie hebt, neem dan samen dat besluit. Weet je, vraag aan je partner, al is het maar op zijn minst, zodat hij weet waar jij ook aan toe bent, waar jij aan denkt, wat jouw grote wens is. Maar vraag aan je partner of hij met jou die keuze wil maken. Van hé, laten we verder gaan, laten we hoger gaan, laten we dieper gaan. Ik wil geen stilstand. En dat heb je dus ook niet. Maar ik zeg dit niet voor niks. Als je een vaste partner hebt, bespreek je twijfel of je het wel goed doet. Met hem of met haar. Ik ga ook nog even kaarten pakken uit mijn eigen dek. Dijk. Oké, leeuw. Je kan deze clip ook kijken als je ascendant in de leeuw hebt. Ho, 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 ho. Ah! Nou ja, weer. De geliefden. Weer de geliefden. Samen op een bank. Weer de geliefden. Dus met betrekking tot je geliefde. En ik denk echt dat het eerder om het hogere zelf gaat dan om een persoon. Jezus, laat die je geliefde zijn. Maria, laat die je geliefde zijn. Laat je leiden, laat je dirigeren door een dirigent die gegarandeerd weet wat goed voor jou is. En iemand die overleden is, kan dat niet. Hè? Want als iemand niet altijd de correcte dingen tegen jou zei en jou op de beste manier begeleidde, dan kan die dat nu ook niet. Nou, als iemand gestorven is, is die niet ineens heilig? Is iemand niet ineens wijs? Dan heb ik nog een kaart. Oh, dit is echt zo leuk. Dit is echt zo leuk. Ik had dus al voor jou een ridder van pentakels die stilstaat. Jouw angst om stil te staan. Daar gaat dit dus eigenlijk over. Maar kijk eens hoe goed het is. Als jij rare capriolen wil uithalen. Als jij bij een circus bent en je werkt met paarden. Dan moet dat paard toch af en toe stilstaan. Anders dan kan je niet gaan oefenen wat het is om op je kop te gaan staan. Of om op de rug van een paard te gaan staan met je handen omhoog. Dat durf je toch alleen maar uit te gaan proberen als dat paard stilstaat. Dus misschien zeg je de hele reading al, ja maar Annemiek, het staat echt stil. Het staat echt stil. Dan is dat geen fout. Dan is dat dus goed. Want omdat het dan stilstaat, kan je meer veiligheid voelen. Kan je meer vertrouwen krijgen in jou, in de situatie, in jezelf. In de situatie, in die persoon, in die groep. Kan je meer vertrouwen krijgen om rare capriolen uit te halen. Om
De armen zijn wijd om voor het grote geluk te gaan. Om dat te kunnen omarmen. Of wat ik dus eerder zei, om dat te kunnen bespreken. Met je partner. Van hé, dit wil ik eigenlijk. En als jij mij uit blijft lachen omdat ik wil mediteren. Omdat ik met licht werk. Omdat ik van astrologie hou. Omdat ik... weet ik veel wat. Als jij mij daarom blijft uitlachen. Om mijn wens om terug naar God te gaan. Ook al geloof jij niet in God. Mijn liefde voor God. Als je dat daar steeds grapjes over blijft maken. Dan ben je een halve zol. Dan ben je een idioot. Want ik kies voor het hogere. Staven 2. Ik kies voor het hogere. Ik wil dat wel, want ik wil in mijn hart vallen. In het hart van God, in de liefde. Liefde met de hoofdletter L. Hoe je dit ook wil noemen. De bron. De eeuwigheid. Liefde. Ik wil in liefde vallen, in werkelijke liefde. En als jij mij tegenhoudt om liefde te kunnen voelen, ja, waar ben ik dan met jou mee bezig? Dit kan ook heel goed over vriendinnen gaan, hè? Ja. Jij wil vrij zijn. Nu komt er een tekening van mij aan die een beetje seksueel getint is. Als je het niet leuk vindt, mag je wegklikken. Nou, ga dan even naar het einde, naar de andere videoclips die over... Nou ja, kijk maar. Maar deze jonge vrouw hier, dit is iemand, dit ben jij in oktober, die zich jong voelt. Die blij is, die in vrijheid op een schommel durft te zitten. Zonder ondergoed, zit mevrouw hier ook. Maar die dat doet... Om zichzelf meer te ervaren. Om het leven meer te ervaren. Om te ervaren wat voor leven heb ik voor mezelf gecreëerd. En daarvoor is soms stagnatie nodig. Maar die stagnatie is geen stagnatie bij jou. Zelfs al is het stagnatie. Je hebt die pauze nodig. Laat ik het zo dus noemen. Het woord. Je hebt een pauze nodig af en toe. Om de boel op zijn plek te krijgen. Voordat je een enorme verre... Zwiep kan maken op de schommel. Voordat je hoger durft te schommelen. Voordat je meer gekke capriolen uit durft te halen. Supermaand. Supermaand voor je. En ik voel ook wel blijdschap bij hoor in oktober. Het is niet alleen maar ik ben moe. Ja, misschien doordat je door die vermoeidheid heen gaat. In elk geval... Bij deze andere clips van mij, zoals net gezegd. Heel veel liefs. Dank je voor het kijken en het abonneren en het doorsturen van de clips.